Een man met 6 bern is in Ljouwert op Stritte belonen. Vanwege de onveilige situatie in haar huis aan de Bonaire-Stritte had de politie haar eruit hellen. De bern binnen tussen de zoon en zoontje hier en een van hen had een verstandelijke beheining. Het gezin is onderbracht in daklezeropvang De Terp. Juwet is door de gemeente het werken aan een oplossing. Ik weet het niet. Ik weet niet wat ik nog van de gemeente moet verwachten. Dus ik zie het wel. Waar hopen ze op? Nou, ik hoop dat mijn kinderen een normaal dak boven hun hoofd krijgen en een normale woning. En dat die kinderen rust krijgen aan hun hoofd. Want die kinderen die gaan er aan onderdoor op deze manier. Vooral gaand aan het peteer hier Maria net een soort hopen op een goede oplossing. Nou, ja, hoop. Ik bedoel, als iemand je zo laat staan, dan gaat je hoop gauw weg. Dan, ja, je vertrouwen wordt geschaad en ja, je hebt er geen hoop meer in een hele hoop dingen. Want dat wordt je gewoon afgenomen. Burgemeester Kronen spreekt zin dat het gezin op Stritte terugbrengen moest. Ze hebben alle dagen een dak boven hun hoofd gehad. Ze hebben alle dagen ook een plek gehad waar ze mochten blijven. Dus dat is samen met de familie ook altijd besproken. En ik hoop dat ze nu de komende tijd ook een mooie plek hebben. Er komt nu, zo gauw als mogelijk, een oplossing. Vanaf eigenlijk al heel lang is dit een gezin met veel problemen. Waar ook heel veel aandacht aan is besteed. En ook donderdagavond toen hebben we ook onmiddellijk gezorgd voor opvang. Overdag en 's nachts. Maar de familie heeft soms gekozen voor een andere opvang en dat mag ook. Dat is hun eigen keuze is. Uiteraard, als mensen een plek hebben, keurig ook verzorgd voor de kinderen. Maar ze willen zelf iets anders, dan mag dat altijd. Maria had intussen zelfs wenrom te voelen. De komende tijd zullen hulpverleners haar oer het gezin ontfermen.